Maar, kijk. Dat is wel een hele bijzondere plant. Ze hebben in ieder geval huntjes. En er is iemand stoes. Goedemiddag. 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 John Sweets. Pas van der Zwaan. Ja, dat is wel een hele bijzondere plant, hè? Jo, hè. Er zitten geen bleetjes aan. Hoe lang staat dit er al? Deze zal er... Ja, of 12, 13. Waarom heb je hem er neergezet, hè, ooit? Zodat de mensen weten hoe ik woon. Want mijn zanger zit er een in de tuin. Is het een heel bijzonder exemplaar? Nee, het is een exemplaar... wat toch... dat is een halve auto. Pardon? Ja, en hierachter is... als je kijkt, het is eigenlijk een heel speciaal frame. Dat komt uit Amerika. Maar op een gegeven moment zouden in die onderdelen die ik voor die nodig had. Ah. Dus heb ik het stuur van die zit daarop. De schakelverlenging van die zit daarop. Het achterwiel is van de BMW. Omdat ik het achterwiel ook ergens anders voor nodig had. Maar iedereen meent nog steeds dat het een motor is. Hij heeft nooit gereden. Als ik dat per se zou willen, zou ik hem wel weer aan de praat krijgen. Maar dan moet er eerst de RWD, want daar klopt niks meer van dat ding. Doe ze alles zelf? Ja. Ja? Ja, ik heb geen centen met te laten. Is dat die Dit is mijn vervoermiddel. voor dagelijks gebruik? Ik mag 3 maanden per jaar er niet met rijden, omdat het zo oud is. Dat is vanwege de oldtimer-regels, wat de staat in heeft gevoerd. En voor de rest heb ik daar een ziespan aangehangen, want dit is een Suzuki-huur, dat is echt niets bijzonders. De ziespan is van de Rus en sinds een paar jaar rijd ik door de MA-run mee. Oh, En maar dat is leuk. Iets leukers bestaat niet. En dat op iets wat zo weinig geld kost en daar kan je mensen zo blij mee maken. Want zeg even voor de mensen die het niet weten wat de MA-run is. De MA-run is een run jaarlijks in september, dit jaar 18 en 19 september. Er gaan goed 200 ziespannen met gehandicapte jongeren, verstandelijk handicap of lichamelijk handicap. Een goeie 250 kilometer rijden. In 2 periodes van 1,5 uur. Een stoet van een kilometer of 7. 300 verkeersregelaars. Heel goed opgezet in Venlo. Elk jaar een evenement voor de buurt. En het allergrootste evenement voor die gehandicapten. En die gehandicapten die hebben de ganse rit hebben die een smile van Heavy Store, hè? Ja, en als ze grote mondje hebben, dan nog wel tot die. Maar die zijn echt keiblij, die kinderen. Jongens, meisjes, jongvolwassenen. Hey, Ja. dan hebben we het over mensen die anders zijn. Anders dan de meeste mensen. Ja, een beetje gehandicapt, hè? Maar, dich zuust er ook anders uit dan de meeste mensen. Juist. En daar hebben die mensen een voordeel mee. Want als ik met zo'n, ik loop hier bij Ruiver ook met die mensen, hè, dan staren ze mee aan. En niet altijd die mensen wat in de stoel zitten. Dan best ik de bliksemafleider. Juist. Waarom zuust dich er uit zoals ze er uit zuus? Dat ik niet wil zien wie alle mensen. Waarom niet? Dat ik alle mensen niet leuk vind. Als je kijkt hoeveel mensen er nodig zijn om die gehandicapten te helpen. En wie weinig mensen dat doen. Wil ik wel, ik sta nog op een folder van MA en allemaal zoiets. Ik weer een beetje voor de reclame gebruik. Helemaal geen problemen mee. Ja, want als ze dich zien is de aandacht direct getrokken, hè? Ja, van kijk eens daar. Dat is wel zo'n shabby. Waarom loopt hij met die mensen en waarom niet iedereen? En als ik dat kan iedereen dat. Ik heb gelijk dat ik thuis ben ik ben net terug van de PSW de Veur. De wat? De PSW, de dagopvang voor gehandicapten. Ik doe dat best graag met die mensen. En doe ze dat vrijwillig? Ik ben... Of is dat een betaalde baan? Nee, betaalde baan. Ik heb nog een betaalde baan, maar ik heb in het verleden zo heel gewerkt.
dat ik inmiddels dermate artrose heb, dat ik mijn baan nimmer naar behoren kan uitoefenen. Wat heb je gedaan in de bouw? Ik heb vroeger ook in de bouw gewerkt, maar ik heb de laatste jaren heb ik gelast, roosters, grote roosters, vuurtellen. En op vandaag hebben ze allemaal hijskranen en zo. Hè. Maar ik heb dat 17 jaar gedaan en in het begin waren die hijskranen er niet. Daar pluk ik nu de vruchten van. Ik ben angerwerk aan het zoeken, maar ik zie er angers uit. En ik ben al wat ouder, dus voor mij liggen de banen niet voor het oprapen. Dus dat werkt ook wel tegen dich? Zeker werkt het tegen mij. Dat weet ik, maar als ik dit allemaal droed al, hè, Ja. dan zie ik droed of dat ze met hagel op me gezoten hebben. Dus, Kennen we even... ja, maar er zitten een paar hondjes. Ja, nee, ook al gaan we even hier onder de... Want, En het regent. want die... Oh, wacht. Oh, nee. Oh, hier ben jij dit gewoon door. Met het anders... Met het anders zien. Test je dat allemaal zelf? Dit heb ik vroeger zelf gedaan. Ja, je kwam aan doen en was de trap groot. Oh. En daar schrok ik elke morgen zo van. Dat ik dat ervan gemaakt heb. Ja, op de een of andere manier associeer ik dit ook niet met de kleur roze. Ik mezelf eigenlijk ook niet zozeer. Nee. Dat is mijn mens favoriete kleur. Anders had ze de motor natuurlijk ook niet zwart gemaakt, hè? Dat is gemakkelijk. Die motor is eigenlijk blauw, geel, rood. Dat zijn allemaal motors aan elkaar. Hè? En bij de Action is het zwart het goedkoopst. Daarom is het zwart. Kijk. Ja, ik ben eerlijk, sorry hoor. Wat zou ze veel werk willen doen? Het liefste, Ja. wat ik nu vrijwillig doe, Ja? heb ik ook al op gesolliciteerd, maar heb ik geen diploma's voor. Ik ben via de MA-run ben ik bij Maria Auxiliatrix terechtgekomen. Ja. Doordat ik nu niet meer kan werken, gaat het dus gaat minder goed. Dus gaan we iets minder naar Maria Auxiliatrix toe. Van hier naar Venlo kost veel meer geld. En de PSW hier is 500 meter dijk aanjoet en 100 meter dijk aanjoet. Die mensen in Venlo laten we niet in de steek, maar we doen het nog een beetje hier. Ik heb daar officieel gesolliciteerd. Daar zijn geen vacatures voor mij passende. Maar als vrijwilliger hebben die werk zat voor mij. Voor mijn huidige baas mogen ik dat. Ja, dan zou ik gek zijn als je het niet doen. Want wat doe ze op dit Wat ik moment op veel dit betaald moment- werk? Lastig nog steeds. Ja. Ik ben nog in dienst, maar niet meer lang. Omdat het niet meer gaat. Omdat mijn werkgever is mij gaat helpen aan ander werk, maar ook dat kan niet over. Hè. Je weet zelf wie dat op het moment is. Er zijn zat gezonde werkelozen die er normaal uit zijn, die ook geen werk krijgen. En in de baan waar ik in heb gezeten, dat werd me geadviseerd niet meer te doen. Maar dat kan ik ook niet. Want als ik in een dag gewerkt heb, kan ik een week niet meer lopen. Vanwege die artrose. De zou je het liefste dus gewoon van die vrijwilligersbaan een betaalde baan maken. Ja, ook als die niet zoveel verdiende. Maar dat ik toch... je weet niet wie... Ja, dat zal je wel weten. Wat een lach van zo'n andere mens. Nu hoeft je niet veel geld bij te komen. Je doet het nu gratis. Die lach is al genoeg. Zo onbetaalbaar, hè? Juist. En als ze dat niet van hertendeus merken die mensen dat en dan lachen die ook niet. Soms voelt het misschien nog wel lekkerder om een ander plezier te doen als het ikzelf. Maar ja. Niet soms. Meestal toch wel. Dus ik drink wel eens een biertje. Dat vind ik wel heel leuk van mezelf. Maar de meetje hoe ik vanmiddag ben geweest, dat is... dan ben ik weg wie moet te gaan, omdat het te blij wordt. Dan krijgt hij me toevallen en zo gaat en dat wordt een beetje te veel. Die toevallen zijn niet leuk. Maar dat ik hem zo blij heb kunnen maken dat het te veel wordt, is heel leuk. Nou, daar had ze het net over, in het begin over de MA-run, hè? Ja. Neemt ze ook zo wel eens dukker immers mee in de ziespan? Mijn vrouw altijd. We hebben een hond gehad die erin meeging, maar die is helaas dood. En ik ben nu bezig, maar dat heet allemaal verzekeringstechnisch en de elders moeten dat goed vinden.
En de mensen hier van de Ruiver, die kennen niet de MA-run mee, dat is te lang voor haar. Maar als het goed weer is, met een gast van die jongens te gaan rijden. Maar daar heeft ze nog geen goedkeuring voor om dat te doen. Ze willen het geer, maar dan moet het een en ander nog voor geregeld worden. Maar dat wordt wel geregeld hier. Even uit de pure belangstelling, hè? Als hij nou een helm opduist, hè? Ik heb een putje. Oh, die has een puitje. Ja. Als ik dat met een integraal helm deed van mijn vrouw, Ja. dan trek ik alles uit de hoeren. Ja, dat moeten we niet hebben. Nee. Nee, dat doet pijn. Dat doet meer pijn als we hier getrein hebben gezeten. Hoe zuistigt de toekomst? Onzeker. Maar ja, dat moest toch vooruit. Ja, pluk de dag. Als ik die mensen in de rolstoel zie zitten, die weten ook niet wat morgen gebeurt. Als ik vandaag plezier kan hebben en ik heb vandaag eten. En dat hoeft niet het duurste eten te zijn, maar wees een reken. Als er nou iemand kijkt een baantje voor de geer, dan mogen ze bellen. Direct. Ik weet gar niet hoe het gaat zitten.